Bedankt, zusje. Al mijn meiden in de tent, laat zien dat je er bent. Ik voel me helemaal zen als ik bij mijn meiden ben. Ik heb groot nieuws en grote plannen. Kom maar. Oh man, de e-tent. Ik ben hier lang niet geweest. Ja. Hallo daar. Oh, mijn hemel. Je ziet er waanzinnig uit. Dit feest is te gek. Royal Bee, je hebt het echt goed gedaan. Oh yeah. Het lijkt erop dat iedereen het naar zijn zin heeft. De diva heeft het gedaan. Oh, Lady Diva, je bent er. En, oh, wow, ons BB racebel. Staat mijn score er nog steeds op? Ja, toen ik het zag, besefte ik wat deze groep voor mij betekent. En wat er ook met jullie gebeurt, ik wil er deel van uitmaken. Oh, mijn vriendin. Kijk, zo hoort het nou te zijn. Wij allemaal samen. Ja, daarom heb ik mijn muziekvideo hier gebracht. I can always count on you to catch my vibe. You have 100 times, so when I see you, doubt your shine like glitter on the ground at night. I wanna hear you scream, rock to your own melody. Come on and shout it out, say I'm a queen. Toen sprong uit de bosjes niemand minder dan de Creepy Crawler. Laten we niet praten over de Creepy Crawler. Ze zeggen dat als je over haar praat, ze verschijnt. Jeetje meid, wat een dwaasheid. Hey, klinkt als een liedtekst. Hey meid, wat een dwaasheid. Wow, deze cupcake is een heerlijkheid. Stop! Niet eten in de slaapkamer. Sorry, Swag. Ik heb maar 1 regel en dat is hem. Maar ik eet altijd de snack om middernacht. Meid, je weet dat ik niet hou van kruimels op de vloer. Oké. Tot straks, zoetje. Nu kan ik slapen. Eeuw, spin! Ik heb een verrassing voor jou en iedereen. Mijn vriendin City Babe komt naar Glitter City. City Babe? Je bedoelt de pittige modeontwerpster en geweldige fotograaf? Ja, haar foto's zijn top. Ik heb een idee voor een kunstwerk. City Babe neemt foto's terwijl ik een schilderij maak. We laten mensen zien hoe kunst ontstaat. Nou, we kunnen beter beginnen. Nu weet ik wat Queen Bee aan het doen was. Nog 1. Mooi! Nu zie ik echt je creatieve proces. Pardon, we moeten onze video hier gaan filmen. Het restaurant is te druk. Hoe werkt het als we beide slechts een paar meter uit elkaar filmen? Kijk, nu merk je niet eens dat we er zijn. Neon Kitty, waag het niet! Nou, ik ben een zoete kou. Je zei dat we niet zouden weten dat je er was. Nu heb je mijn foto's dus hier verpest. Nou, jij hebt mijn cupcakes verpest. Als je me had verteld dat jouw vriendin kwam, was dit nooit gebeurd. Ik? Jij had mij ook niet verteld dat je gezelschap zou krijgen. En wat moet ik nou doen met mijn schilderij? Wat moet ik in vredesnaam nou weer gaan doen met de cupcakes? Ik ben er geweest. Het was te gek. Ook. Ik heb de sneeuwbal gekocht. Ik verzamel ze net als jij. Niet waar. Jullie queens kunnen het echt goed vinden met elkaar. Zeker weten. We hebben allebei een jetset leven. Oh, hey, ik heb een ideetje. Wat als we deze 2 projecten samen gaan filmen? Ja, dat zou leuk zijn. Samen gaan filmen? Hoe zou dat werken? Cupcakes en kunst gaan niet echt samen. Ah, geloof mij maar.
het aan te zetten? Ik weet het niet. Ik gaf het gewoon een duwtje. Misschien is er iets waarmee we het kunnen uitzetten. Dit. Oh nee! Ik zei uitzetten, niet harder zetten! We kunnen de uitschakelaar niet vinden! Blijf proberen! Oh, Engels heeft een recensie van mijn tentoonstelling geplaatst. Oh, wauw. Ze vond het echt niet leuk. Ze vond mijn laatste album ook niks. Het ging drievoudig platina. Dus wat weet zij? Nou, ze is de grootste popcultuurcriticus die er is. En dat is alleen maar haar mening. Je hebt zoveel fans. Dus maak je geen zorgen over een nare review. Wat als ze gelijk heeft en de achtergrond die ik voor Prism doe niet goed genoeg is? Super verrassing voor jullie. Dit zijn jullie uitnodigingen voor... Wait for it... Het Queen's Gala! Ja, jullie verdienen het om daar te zijn. Jullie heropenden de Bibi Diner, maakten een film en gaven het album Fierce uit. Mijn hemel! Super geweldig! Oh, het Queen's Gala! Het Queen's Gala! En dat is niet alles. Je gaat niet alleen naar het gala, je gaat op het podium staan. Je nummer 1 single zingen van Fierce. Party all round the world! Yippie! Oeh, die is echt te gek. Swag heeft die geschreven en ze heeft er een coole solo in. Oké. Dat nummer is waar het Queen's Gala over gaat. Je weet waar ik het over heb, Swag. Zing het! Let's move. It's a party around the world we slayin'. Looking fierce and we know it, just saying. Ja, dat is helemaal Swag. Hey, Swag, niet te geloven. We zingen op het Queen's Gala. Ben je niet enthousiast? Ik ga niet naar het Queen's Gala. Wat? Meen je dat nou echt? Ten eerste, het is het Queen's Gala. En ten tweede, het is het Queen's Gala. Ja, en we kunnen het liedje niet doen zonder jou. Goh, Swag. Ben je in orde? Ik ga niet. Laat me gewoon met rust.